Er komen er in de komende 30 jaar zelfs mensen bij. In totaal zal de Friese bevolking tussen nu en 2040 maar zo'n 17.000 inwoners staan hebben. Het percentage hiervan dat ik werkje ken, drinkt Lietpols waarom. Maar zo'n 6% in Trogsnee. Een krimp in arbeidskrachten dus. En tafel of net, krijgt Joert, de dag dat het CBS maar cijfers hoe de bevolking naar boeten komt, presenteert het Club Diplomatiek van Friesland. Een club die het krijgt als doel heeft de kenniskrimp te gaan. Het doel is om met elkaar de kwaliteiten van Friesland in beeld te brengen. Om met een gemeenschappelijke focus te komen op een breed pakket van hoe kun je studenten hier horen, hoe kun je Friesen om uit hier terugkrijgen, hoe kun je bedrijven het aantrekkelijk mogelijk maken om hier te investeren. Om Friesland weer op elkaar te zetten, zullen er werken worden met ambassadeurs. Mensen die het boeten de provincie werken onder het imago van Friesland. Zijn maar de mensen hierheen hellen. Wij zo Friesland vanuit het gedachte van de Randstad, vanuit Europa, wij zo Friesland, als u het noorden, op kunnen aanjekken. Vraag bloot vanzelfs wat de hege heren dwang kennen om mensen naar Friesland uit te hellen. Want hoe zocht de toekomst van Friesland er eens zelfs zien aan? Ik denk dat ik wel in het midden van het land ga wonen later. Ja, ja, waarom? Ja, is toch denk ik meer te beleven ja, op ICT-gebied vooral. Wat zou er voor zwaar kennen dat je na die universitaire studie hier weer komt? Ik denk of een hele goede baan of dat echt al mijn vrienden en familie hier ik zoen ben niet. En dat ik hier echt wel dan in de buurt zit. Maar misschien wil ik wel naar het buitenland en zijn dat ik graag gevoerd wil. Dus. Er hebben intussen staan 24 ondernemers en instellingen onmelden voor de club. Hiermee is de Club Diplomatiek van Friesland zo goed als vol.